Nós temos 2 dias na conferência de Unesco. Obviamente, nós começamos com reunião, caminha diferentes países, vociferar na opinião, e agora que nós temos na sala, caminha o Leaders Forum também tomar lugar. Durante o Leaders Forum, nós vamos debater sobre como nós podemos contribuir na Unesco para chegar à paz, uma cultura de paz dentro da Unesco. Esse é o que nós vamos debater durante o interdia. Também tem diferentes outras sessões mais com reuniões durante o dia de hoje. E que dia de hoje era a Nifica Pavo? O dia de hoje era um dia sumamente excitante e grande para presenciar. O dia de hoje era para reparar e para mirar o mundo inteiro, para ser plataforma aqui o mundo inteiro atende o nome de país Corsol. O nome de país Corsol a ressonar nas Nações Unidas. Essa aqui estava uma experiência inolvidável. Nunca mais nós notamos a oportunidade aqui a Bini, nossa gara é a oportunidade aqui e awe nossa membro associado. Isso significa que agora nós vamos forward ressonar no mundo completo da plataforma de Nações Unidas. Essa aqui é uma oportunidade não somente para a mim como Corsol, mas também para o povo de Corsol completo, a opinião de Corsol está conta de Nações Unidas, nós temos voz. Isso significa para mim uma sensação de glória, de maravilha, que você mira com o nosso país, por lograr muito mais do que ela faz no passado, agora arriba a plataforma internacional aqui. E vou contar a parte de comunicação. Pelo menos com 24 horas, nós informar Holanda e também Corsol. A comunicação vai de uma maneira maravilhosa, para nós informar e nós passar informação para o mundo inteiro, incluindo Holanda e Corsol, mundo por mira, e sabe que a comunicação aqui chega até a história de Corsol. A história aqui agora gravar aqui na Holanda e essa aqui lo chega e sigue passa para geração e geração para mira que o Corsol arrasi na conferência de Unesco 2018 e com Corsol a vir membro associado. El día después que Corsol agora nombrar um membro associado de Unesco, com esta cidade sabendo que a notícia está tudo caminha, está na Holanda, RTV7, Telecorsol, com esta cidade. Bosa, senhor Tico, minha hobby reação e ele não está hobby contento, nós estamos hobby contente aqui não, naturalmente dia grande para nós e mas compreender o tem hobby bom notícia da Corsol e Corsol me mais para bem o logo aqui. E informação que tem para o povo mesmo, nós vamos também para o mais, contame para o programa. Bom, nós temos Leaders Forum, nós temos Leaders Forum AVE. E o dia que nós programa está bem, nós já viernes nós temos que voltar para Papia, nós temos que apresentar já viernes, mas que já viernes que dentro vai ressonar, mas coisas que ayer aqui dentro ressonar. Nós temos uma surpresa chiquita para já viernes também. Ok, dank je. Ik sta weer. Daarom, zo snel konden ze het niet. Willemstad staat er dus ook in. Staat er iets geschreven? Ja. Nou, meneer de minister, leden van de Curaçaose Staten, mevrouw de voorzitter van de Nationale UNESCO-commissie Nederland, dames en heren secretaris-generaal, mede-gastheer Rob Zelderus, dames en heren, kortom vrienden van UNESCO. Hartelijk welkom hier op de residentie van de ambassadeur van het Koninkrijk der Nederlanden in Frankrijk. Dit wordt ook wel genoemd een hotel particulier, dus geen hotel, maar het is een soort van, bescheiden optrekje, dat ziet u wel. Er staan er hier een paar meer van in de omgeving. Gebouwd in het begin van de 18e eeuw en volgens de overlevering is dit het hotel particulier geweest wat het langst in handen van dezelfde familie is geweest, namelijk van 1720, toen het werd gebouwd in opdracht van de Marquis d'Avaray. En tot 1920, toen het door de Staat der Nederlanden werd gekocht,
200 jaar met een kleine onderbreking. Dat herinnert u zich misschien nog wel uit de geschiedenisboeken. Ergens aan het eind van de 18e eeuw, begin van de 19e eeuw, toen adellijke families niet heel erg populair waren hier in Frankrijk. Dit is een ontmoetingsplaats, een bilaterale ontmoetingsplaats voor bijeenkomsten in allerlei vorm. Klassieke vormen van een cocktail zoals deze, met lunches, diners, maar ook seminars met echt ook hele concrete onderwerpen die de bilaterale relaties raken. Bilaterale relaties vanuit het Koninkrijk gezien en dan toch even een woord over waarom bent u dan hier? Nou, het gebeurt niet zo vaak dat we zo veel en zo hoog politiek en ambtelijk bezoek in Parijs hebben. Dus ik dacht met collega Zelderust, ook al is dit de bilaterale residentie en u bent hier in het kader van een multilaterale activiteit, de 36e Algemene Conferentie van UNESCO, dat doen we, want daar is dit ook voor bestemd. Dus nogmaals van harte welkom hier. Een enkel woord misschien en dan geef ik het stokje over aan collega Zelderust. Die bilaterale relaties die zijn op dit moment naar mijn gevoel uitstekend. Er zijn natuurlijk wat pijnpunten. Het zal u niet verbazen dat de Fransen nog steeds niet helemaal gelukkig zijn met het Nederlandse gedoogbeleid als het gaat om softdrugs. Maar over het algemeen weten ze toch wel onze positieve aspecten te waarderen. En je hoeft ze niet uit te leggen dat we goed zijn als het gaat om waterbouwkunde, om logistiek, maar ook cultuur. Greetje van den Berg kan dat bevestigen vanuit een vorige activiteit als lid van de Raad van Toezicht van het Instituut Néerlandais in Parijs. Als het om design en mode gaat, dan weten die Fransen heel goed wat wij kunnen. Ook de landen in het Caribisch gebied spelen daarbij een rol. Het meest op de voorgrond treedt daarbij uiteraard Sint Maarten. Dat is de enige plaats waar het Koninkrijk en de Republiek Frankrijk een gemeenschappelijke landgrens hebben. Hoewel ik me heb laten uitleggen dat die eigenlijk nog niet heel erg duidelijk is getrokken op de kaart. En misschien ook wel in de praktijk niet altijd even duidelijk is. Maar in ieder geval, dat is natuurlijk een raakvlak van je welste directe contacten. Ik vertel u ook geen geheim als ik zeg dat Parijs met zijn toch wat centralistische tradities niet altijd evenveel begrip heeft voor de verhoudingen binnen het Koninkrijk en met name de autonome terreinen van de landen in het Koninkrijk en de bal nog wel eens via de ambassade in Den Haag wil spelen en we verwijzen dus daarbij uiteraard altijd direct rechtstreeks door naar u. De ambassade is daar wel ondersteunend in. Ik heb hier nog niet zo heel lang geleden ook een delegatie gehad die hier was om een belastingverdrag te sluiten met Frankrijk en over een aantal andere Europese landen. We krijgen hier op de ambassade ook regelmatig vragen over het regime van binnenkomst. Ook zo'n autonoom terrein, maar waar nogal eens wat onduidelijkheden zijn. Is het nou wel of niet Schengen? Is er nou wel of niet een visum voor nodig? Paspoort? Kortom, we hebben regelmatig met u te maken. We doen dat met plezier en overtuiging. En dan stop ik met het bilaterale gedeelte en dan wilde ik graag ook een boekje overhandigen aan de beide ministers over wat deze residentie doet en is in de dagelijkse praktijk. Dank je, Hugo. Mevrouw de minister van Sint Maarten, meneer de minister van Curaçao, leden van de Staten van Curaçao, dames en heren. Eigenlijk had u hier moeten ontmoeten ook de Nederlandse minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. Die zou namelijk de Nederlandse Koninkrijksdelegatie naar de 36e Algemene Conferentie van UNESCO geleid hebben. Maar het niet dat zij 2 weken geleden een ongelukje kreeg en daardoor letterlijk immobiel werd. Dat zal de vreugde een beetje temperen, maar tegelijkertijd staan daar ook positieve dingen tegenover. U bent hier allemaal. Er zijn vertegenwoordigers van het secretariaat van UNESCO waarmee u kennis kunt maken. En wij staan stil bij
een zeer heugelijke gebeurtenis die gisteren heeft plaatsgevonden. En daar waren we natuurlijk allemaal naartoe aan het leven. En we hadden alle vertrouwen dat het ook goed zou gaan. Maar verrassingen zijn nooit uit te sluiten. En daarom waren we allemaal bijzonder verheugd toen de uitgaande voorzitter van de Algemene Conferentie heel snel constateerde dat hij geen bezwaar zag en it is so decided. En op dat moment kan ik u zeggen, was ik bijzonder gelukkig en ik geloof dat dat ook voor een aantal uur geldt. Wat mij betreft geldt daarvoor Hopi Bon. En ik wil u dus nogmaals van harte geluk wensen en opnieuw doe ik even een beroep op de kennis van mijn dochter, pas bien. Dit is een belangrijke stap voor beide eilanden, want u was natuurlijk betrokken via het geassocieerd lidmaatschap van de Nederlandse Antillen bij het werk van UNESCO. Maar sinds 10-10-10 hebben wij een andere verhouding in het Koninkrijk. En dat bracht met zich mee dat nu Curaçao en Sint Maarten op eigen titel konden toetreden tot UNESCO. En daarmee ook zullen kunnen gaan profiteren van alles wat UNESCO te bieden heeft. Vooral op het gebied van onderwijs, cultuur en wetenschap. En ik weet dat u als ministers van Onderwijs zult daar direct profijt van kunnen hebben. Tegelijkertijd brengt het lidmaatschap van UNESCO ook met zich mee dat van de lidstaten en de geassocieerde leden een inbreng wordt verwacht. Er zal dus ook op uw beide regeringen van tijd tot tijd een beroep worden gedaan om een bijdrage te leveren. UNESCO is meer dan een secretariaat. Ik denk dat dat heel nadrukkelijk gezegd moet worden. Dat is ook uit de recente externe evaluatie gekomen als een van de conclusies. De lidstaten zijn UNESCO en de lidstaten moeten dus gezamenlijk de richting bepalen die UNESCO moet inslaan. En wij als vertegenwoordiging van het Koninkrijk der Nederlanden zullen dus niet alleen voor u werken, en dat met veel plezier en inzet, maar zullen ook een beroep op u doen om ons uw denkbeelden te laten weten wanneer het gaat om zaken die binnen UNESCO spelen. We staan nog betrekkelijk aan het begin van een algemene conferentie die niet eenvoudig lijkt te worden. Er speelt, dat is een publiek geheim, op de achtergrond nu nog de vraag of Palestina zal kunnen toetreden tot UNESCO. Daarover zal de komende weken nog heel wat gesproken worden. De uitkomst daarvan is onvoorspelbaar. Wij zullen daar als Koninkrijk natuurlijk ook onze bijdrage aan leveren aan de discussie die daarover wordt gevoerd. En we hopen dat uiteindelijk er tot een voor alle partijen aanvaardbare conclusie kan worden gekomen. Want dit is een heel belangrijk onderwerp, maar het moet niet het werk van UNESCO en de thema's van de Algemene Conferentie overschaduwen. Het gaat om de inhoud van de onderwerpen waarmee UNESCO zich bezighoudt en in de toekomst zal moeten blijven bezighouden. En wij zullen van onze kant alles proberen om UNESCO wat dat betreft op het goede spoor te houden en waar nodig te brengen. En daarvoor doe ik nogmaals graag een beroep op iedereen hier aanwezig, want iedereen, u allen, speelt op de een of andere manier een rol daarin. Ik dank u allen voor uw aandacht en ik wens u allen ook veel succes, vooral de vertegenwoordigers van de regeringen van Curaçao en Sint Maarten met de nieuwe status als geassocieerd lid. Dank u wel. Reception here this evening. It's for me an honor
to be here and for me to be able to be here in the company of such, I call them friends and family this evening. I'd also like to give thanks to His Excellency Zeldin Rus and the rest of the staff of the embassy and the UNESCO team for being such a wonderful host to us. You know, coming to a country, and the people who know me know how much I hate cold weather. And for me to come to a country where the weather is a little cold, but the people are so warm, it is always a nice feeling. So again, I want to thank you for that wonderful reception and your cooperation over the days. And in particular, I also want to give thanks on behalf of the people and the government of St. Martin for your cooperation in helping us reach the state of associated member in the UNESCO. For us, this is just a first step on a very long journey, but for having your full support, your cooperation, I thank you on behalf of my people and my government, and to my colleague from Curaçao again, congratulations on this milestone. This is, as many have said, just the beginning. I'm not a woman of many words, so I will try to keep it short and sweet. And before I leave, one last word. I would like to say that I really look forward to more cooperation within the kingdom, within the partners, and that irrespective of our positions, and we will have different positions because we have different realities, that we can count on each other's full support and cooperation to chart the road that is best for each of us, and that we understand that. Okay, again, thank you all, and for being such a good audience. Natuurlijk zijn we heel dankbaar, meneer Siples, ambassadeur hier in Frankrijk voor Nederland en de ambassadeur van UNESCO, meneer Zeldin Rus. We zijn zeer dankbaar met de samenwerking die wij gekregen hebben, vooral met uw medewerkers en zo. En natuurlijk zijn we dankbaar dat wij ook de steun van Nederland hebben gekregen om via dus het Koninkrijk, dus geassocieerd lid te zijn nu in UNESCO. Daar zullen we natuurlijk veel profijt van hebben, ja, met onze programma's en projecten en zo. We denken ook natuurlijk dat wij in de toekomst ja, meer samenwerking in het Koninkrijk zullen ondervinden. En we zijn bezig met natuurlijk op weg naar meer geëmancipeerd, zowel nu als Curaçao, dan voelen wij beter dan toen wij in de Nederlandse Antillen zitten. En nu zijn wij echt, je voelt het, Sint Maarten voelt het, Aruba voelt het. En nu is de beurt van Curaçao ook met Sint Maarten. Om eigenlijk, je voelt jezelf Curaçaoenaar, je voelt je geen Antilliaan. Ja. Dus nu als wij geassocieerd lid zijn in de UNESCO, dan voelen wij iets dat wij vroeger niet voelden als geassocieerd lid. Nederlandse Antillen. Ik heb ook, om af te sluiten, heb ik ook 2 cadeautjes. Ja, die hebben we. Van een van onze beste muzici daar op het eiland, Doble Ere. Ik zal een stukje lezen hier. Doble Ere, Riefnald Recordino, heeft zijn naam op fenomenale wijze gevestigd in de muziekgeschiedenis van Curaçao als componist en tekstschrijver. In Nederland kennen we hem vooral van de nummers Bang Poco Poco en Zullen we maar weer een potje dansen van Doble Ere. En het is zo dat wij ook hulp krijgen van Nederland, maar wij hebben ook veel Curaçaoenaars in Nederland die de hulp bieden aan Nederland. Want als ik denk aan 2 weken geleden, daar hebben wij het Nederlandse honkbalteam geholpen om wereldkampioen te worden. Dank u. Leden van de Sint Maartense regering, goedenavond. En op de eerste plaats hartelijk bedankt voor de behandeling. Perfect, prima. En ook uw bejegening voor ons hier in Frankrijk. In een tijd waarin wij spanningen ervaren binnen het Koninkrijk, hebben wij deze dagen gezien hoe het ook anders kan. Als lid van het parlement zijn we uitgenodigd door de regering van Curaçao
om een historisch moment bij te wonen. En dat hebben we gedaan. En de ervaring die we de laatste dagen aan het lopen zijn, is onbetaalbaar. Het is een groot gevoel en het is een echt positief gevoel. Ook hebben wij geleerd dat er nog steeds onwetendheid bestaat op dit planeet. Omdat wij gezien hebben gedurende en vooral vandaag dat er tussen landen nog steeds een gebrek aan empathie bestaat. Tussen grote landen en tussen grote landen en kleine landen ook. Dus een van de belangrijkste werkzaamheden van de UNESCO zal zijn om landen elkaar goed te laten leren kennen. Omdat als je dat doet, een heleboel narigheid vermijdt. Wij als delegatie van het Curaçaose parlement zijn heel dankbaar voor de manier waarop wij behandeld werden en behandeld worden. En willen wij ook een speciale dank aan de heer Stijn uitspreken, want hij heeft echt zijn best gedaan en hij is een van onze helden deze dagen. Dank u wel.